De grootste uitdaging die er is op dit moment in dat tussengebied, hè, de haven als een soort tussengebied tussen platteland en stad, van hoe ga je die functies met elkaar vermengen? Dus hoe hou je bedrijvigheid daar en ook die soort pioniersgeest die ook in de haven heerst, hoe hou je die nou? En tegelijkertijd, hoe zorg je ervoor dat je er ook kan wonen en dat je er ook kan recreëren?